in mijn eentje op pad. En deze keer in Axel naar het Warenhuis. En we hebben een afspraak met Johnny Berends. En het gaat over zijn prachtige tentoonstelling. Gaat u mee? Ik ga altijd uit van een idee. En nooit van een beelduitsnede uit de werkelijkheid zelf. En dat idee dat wordt natuurlijk wel gevoed en gevormd door al die dingen die ik in het verleden gezien heb. En als ik dan helemaal een bepaald idee voor ogen heb, dan ga ik terug op zoek in de werkelijkheid naar bepaalde beeldmotieven, bepaalde korstmossen of kreukels. Ik herschep de werkelijkheid op een bepaalde manier. En al die verschillende beeldmotieven, dus wat ik eigenlijk op een vierkante kilometer aantref, dat comprimeer ik tot een vierkante meter en daardoor wordt het ook zo geconcentreerd en zo indringend, het beeld. Het is net of het echt is, maar het is eigenlijk misschien wel het overstijgt nog wel de realiteit in die zin. Johnny Berends, Johnny, kun je eventjes kort voorstellen voor de kijkers? De meeste mensen zullen me kennen van zowel die schildering op de Waltertoren als op de Grand Siro. Dat zijn natuurlijk in het oog springende werken. Ja. In Breskens geweest inmiddels natuurlijk, maar ja, dat is voor een breed publiek toegankelijk. Ja. En het werk wat hier vertoond wordt, dat is werk wat ik ben al 35 jaar bezig, maar dit werk is dan het werk van de laatste 11 jaar. En dat is door weinig mensen nog gezien. En nu is eigenlijk de gelegenheid om het in levende lijven te bekijken. De tentoonstelling heet Getekend door de zee. Hoe ben jij daar zo aan gekomen? Dat is, in eerste instantie is het eigenlijk een regel uit een gedicht wat ik ooit geschreven heb voor een proloog in de film over het ontstaan van mijn werk Oculus Maris. Maar het is ook een veelzeggende zin over mijn werk in het algemeen en ook over mezelf. Dus niet enkel het werk is getekend door de zee, maar in feite ben ik zelf ook getekend door de zee. Want ja, ik ben dan wel geboren en getogen Zeeuw. Maar ik voel me overal thuis waar de zee het land raakt. Ik zie hier achter je van die mooie koperen platen. Kun je daar iets van vertellen? Ik heb een werk gemaakt met de titel Oculus Maris. En Oculus Maris staat letterlijk vertaald het oog van de zee. En dat is een gigantisch groot hoog werk waar ik jarenlang aan gewerkt heb, 2,5 jaar ruim. En het werk is samengesteld uit 200 afzonderlijke etsfragmenten. Dus ik haal allerlei verschillende delen uit de werkelijkheid. Dat is niet het beeld van één bepaalde zeepal, nee, dat is eigenlijk een beeld van vele zeepalen waar ik dan één beeld van maak. En dan kun je misschien straks, beneden hangt het werk hier ook in het museum, kan ik nog wel iets meer daarover vertellen. Maar deze platen, dat zijn allemaal koperen etsplaten, dat zijn ongeveer denk ik 45, 46 platen in totaal met 200 afzonderlijke fragmenten waaruit ik dat werk ook weer heb gereconstrueerd en heb samengesteld. Ja, zoals die zeepal als het ware ingebeten is, geëtst is door de zee, zo heb ik ook geprobeerd om dat beeld van die zeepal, van de zeepal, in te bijten in koper. En dat krijgt dus die etslijn, die krijgt dus ook niet enkel een etslijn is al anders dan een getekende lijn, dus qua vorm is het ook al een toegevoegde waarde, maar het is vooral de intrinsieke waarde van die etslijn zelf. Dus die etslijn geeft dan extra betekenis en inhoud aan het werk. Een prachtig kunstwerk hier, het oog van de zee. Vertel. Ja, Oculus Maris is eigenlijk een werk wat heel moeilijk te duiden is. Hè. Is het een schilderij, is het een sculptuur? Het is eigenlijk een samengaan van heel veel verschillende technieken binnen één beeld. We hebben het gehad over dat papier wat zelf geschept is, die hele veel lagen. Er zitten 200 etsafdrukken zitten erin, en er zitten heel veel lagen verf in. Er zit een belletje weer in, op koperplaat geschilderd. Er zit ook een videobeeld in en dat is ook wel een enorm contrast. Het is eigenlijk, zoals in heel veel van mijn werk, het is eigenlijk een soort samenkomen van schijnbare tegenstelling binnen een werk. Een hoop paradoxen zitten erin. Hè. Dus het is enerzijds experimenteel, het is aan de andere kant ambachtelijk. Het is het tijdige en het eeuwige gaan samen, de ondergrond en het beeld. Het is monumentaal, het is groot, het is tegelijkertijd minutieus. Het is illusie, maar het is ook tastbaar.
Dus de echte werkelijkheid en de afgebeelde werkelijkheid gaan samen. Ja, zo'n vluchtig pixelbeeld in het oog van de zee, een videobeeld, dat gaat eigenlijk samen met de materie. In dat oog, ja, daar heb ik lang over nagedacht toen ik met het idee bezig was van deze zeepaal, van het beeld van deze zeepaal. En ja, toen dacht ik, wat ga ik in dat oog doen? Maar de zee, de veroorzaker van al dit geweld, want het is eigenlijk nieuw leven door de dood. Mijn werk gaat eigenlijk over de kringloop van het leven, over de getijden, het is een ode aan de getijden van de zee, aan de eb en vloed. Het gaat ja, over de kwetsbaarheid van de mens tegenover de oerkracht van de natuur. Daar gaat het eigenlijk over, dat is heel universeel. Maar toen dacht ik, wat ga ik dan doen in dat oog? Het is ook een stilstandbeeld. Ik denk, de zee is altijd in beweging, hoe kan ik dat contrast dus ook weer mooi samenbrengen en het beste tot uitdrukking laten komen. Toen heb ik besloten om videobeelden dus centraal in het werk op te nemen. Dus het is een soort laten samensmelten. En dat is natuurlijk bijzonder wat ik in het begin al zei van dit werk, dat al die verschillende technieken en materialen samengaan tot één beeld. Over het ontstaan van het hele werk Oculus Maris heb ik zelf een film eigenhandig gemaakt, zowel qua beeldopnames als qua montage. En die film heeft ook de gelijknamige titel gekregen, Oculus Maris. En daarin is heel goed te zien ja, hoe het werk eigenlijk stap voor stap is opgebouwd. Ik heb het ook mezelf gevolgd in de loop van die ruim 2,5 jaar. En elke stap in het proces heb ik daarbij vastgelegd. De film is nu ook tijdens de tentoonstelling hier in het Museum Het Warenhuis dagelijks te bekijken. Mooi, dankjewel. Johnny, Terra Maris 1. Vertel. Ja, dat is letterlijk vertaald de grond, de bodem van de zee. Ook weer een zeer gelaagd werk, qua betekenis, maar ook qua opbouw. Die palen bijvoorbeeld, die zeepalen, die zijn geëtst. Eerst helemaal weer opgedeeld in ja, tientallen afzonderlijke fragmenten. Daarna weer opnieuw gereconstrueerd en samengesteld. Alles eigenlijk wat boven water zich bevindt, dat is in dikke lagen papier of met dikke lagen verf vermengd met zand. En alles wat zich onder water of in het water bevindt, dat is met hele tere, dunne lagen eitempera, zelfgemaakte eitempera en olieverf verschilderd. En ja, je ziet dus ook heel mooi in dit werk de combinatie van de werkelijkheid en de afgebeelde werkelijkheid binnen een werk. Dat is ook karakteristiek voor mijn werk. Ja, wat verder opvalt aan dit werk is natuurlijk die Belgische, je zou kunnen zeggen, het is een soort signatuur. Maar eigenlijk is heel het werk een signatuur, want ik zit er eigenlijk met heel mijn hart en ziel zit ik in dat werk verweven vanaf de kleinste katoenvezel van het papier wat ik zelf schep tot met de laatste verftoets. Dat is allemaal, heb ik allemaal zelf gemaakt, in mijn eentje. En ja, dus eigenlijk is heel dat werk wat dat betreft, het gaat over universele dingen, maar aan de andere kant is het ook heel erg persoonlijk. Johnny, we hebben behalve Terra Maris 1, hebben we ook nog Terra Maris 2. Zullen we dan even nog gaan kijken? Ja, dat klopt. Dat hangt ernaast. Okay. En dat was ook het bijzondere van de tentoonstelling, dat ik die twee nu eens naast elkaar kon presenteren. Oké, gaan we kijken. Kijk Jan, ik weet niet of je wat opvalt aan deze werken, maar als je ze naast elkaar ziet. Nee, Als je nou bijvoorbeeld dit beeldmotief neemt van deze onderste zeepaal en je kijkt naar dat werk. Ja, daar zit iets meer water in of zo? Ja, het water is verschillend, maar de etsen, ik heb al uitgelegd dat ik die etstechniek niet gebruik om te reproduceren, maar ik gebruik die etstechniek eigenlijk om het inhoudelijk het beeld te versterken. Maar ik kan natuurlijk wel, omdat ik het eenmaal geëtst heb, zou ik nog eens de tweede keer kunnen gebruiken. En dat doe ik wel eens in sommige gevallen, om een variant te maken. Dan kan je gewoon zien, deze drie palen, die komen ook weer in dit werk terug. De onderkant is dan hier voor een deel weggelaten en boven heb ik er dan nog 3 palen bijgemaakt, bijgeëtst. De belletjes en wat er in die paal gebeurt, dat wateroppervlakte met waar de schelpjes in, dat is weer totaal verschillend. Maar je ziet wel, en de kleuren, want ik ga natuurlijk over die ets heen, daar schilder ik ook overheen met transparant en dunne lagen acrylverf. En die kleurstelling is natuurlijk heel anders, want die is meer in de bruin tint en deze meer in het groen. En je krijgt ook een heel totaal ander beeld dan die linker.
Maar wel dat vond ik wel spannend om met diezelfde geëtste beeldmotieven dan een totaal andere beeld van de werkelijkheid op te roepen. Ja, je ziet hier in de vitrinekast heb ik een serie papier gepresenteerd wat ik zelf geschept heb. En dat is de basis dus voor mijn eigen werk. En dat is ook de reden waarom ik het schep. En het papier scheppen, dat is ook een procedé op zichzelf. Ik maak mijn papier van 100% katoen. Dat is het beste om het op te schilderen. En het geeft ook een heel sterk en duurzaam papier. En die katoen die verkrijg ik door oude lakens in een speciale maalkuip. Een model stammend uit de 17e eeuw, een Hollander genaamd. Daarmee sla ik dus al die lapjes katoen los. Tot de kleinste vezeltjes overblijven. En dat is dan de pulp, de basis voor mijn papier. En zoals je ziet, ook in de werk, maar hier nu zeker ook in de vellen, losse vellen, zie je heel veel structuren van schelpen die in het papier zijn ingesloten, van haaientan, fossiele haaientan, van nylondraadjes, maar ook je ziet ook blinddruk, preegdruk van bladeren die ik in de natte pulp tijdens het schepproces erin pers. En dat geeft heel veel structuur aan het papier, maar dat geeft het papier ook karakter, dat geeft papier ook meer betekenis, dus dat de motieven die ik uitbeeld, dat daar ook de materialen die daarbij te maken hebben, dat die daarin terugkomen. En ja, in de presentatie, in de tentoonstelling, denk ik van ja, hier hangt dan die vellen papier en dan heb ik via de vloer heb ik een soort brug gemaakt, een soort verbinding met het werk wat er tegenover hangt. Dat werk heet Homobula, de mens een luchtbel, en dat is eigenlijk een bel zoals je die vaak terug ziet komen in mijn werken, waar we net ook nog gekeken hebben. Maar nu eigenlijk uitgewerkt tot een verzelfstandig beeld. Dus als je deze bel, omdat die heel sterk uitvergroot is, kun je ook heel goed nog meer details zien. Zoals je ook in die andere belletjes wel kunt aantreffen als je heel scherp gaat kijken. Maar je ziet in de achtergrond van het atelier zie je dus de vellen papierhang die dus in de vitrinekast hangt. Maar je ziet ook nog de etsafdrukken van Oculus Maris bijvoorbeeld terugkomen. Zo is de cirkel eigenlijk helemaal rond. En ja, je ziet dus ook hier de bel in zijn geheel. De kwetsbaarheid van de bel heb ik eigenlijk uitgedrukt door in het paneel ernaast, het tweede luik, het moment te proberen weer te geven waarop de bel dus plotseling uit elkaar spat. En dan blijft er eigenlijk het grote niets letterlijk over, want ik heb de ruimte waar ik hier in de bel zelf zit, die is daar letterlijk weggezaagd. Prachtig. En je hebt de catalogus in je handen? Ja, goed. Er is in ieder geval een catalogus bij de tentoonstelling. En die is in 2 delen. Een deel met een mooie tekst geschreven door Nico Oud. En een ander deel vol met afbeelding van alle werken die hier te zien zijn. Zelfs nog een paar meer werken die dus niet in de tentoonstelling ingebracht konden worden omdat ze van te ver weggehaald moesten worden. En de catalogus, de 2 delen zitten dus gebundeld in een cassette. Met de Homobula en de keerzijde, de tweede luik. Geweldig. Zeg, tot wanneer loopt de tentoonstelling? De tentoonstelling is nog te bezoeken tot en met 27 februari. 2022 en is ook op zondagen geopend. En op veel zondagen ben ik ook zelf aanwezig. Nou, prima. Zullen we het daarmee afsluiten? Ja, prima. Nou, dan ga ik weer in mijn eentje op pad. Ja, succes en ik ga in mijn eentje weer verder in het atelier.